Veel voorbereidingen voor behandeling van moordzaak. Dan gaan we naar Bonaire, want op donderdag 4 juni wordt de moordzaak rond Sheldon Johnson behandeld. En dat is een brandweerman die op 12 september vorig jaar op Saba werd doodgeschoten. De zaak leidde tot veel onrust op het eiland en er wordt behandeld op Bonaire, maar er zijn speciale voorbereidingen getroffen vanwege de grote verwachte publieke belangstelling. Zo hebben journalisten vooraf instructies gekregen om hun aanwezigheid te registreren en dat is niet gebruikelijk op Bonaire. En worden er voorbereidingen getroffen om te zorgen dat de familie van het slachtoffer vanuit Saba ook daadwerkelijk aanwezig kan zijn. Het gaat onder meer over de aanwezigheid van die directe familieleden. De advocaat van de familie stelde eerder dat het gerecht een oplossing moest vinden om familieleden naar Bonaire te laten reizen. Inmiddels is bekend dat de familie op Bonaire aanwezig zijn en die hebben ook voorrang bij het krijgen van plaatsen in de rechtszaal.